Ja, leuk. Mooi helemaal wie klaar zit voor de Welspraken podcast. Vandaag een groot aansnoer. We beginnen met de aankondiging van wat we allemaal gaan vertellen vandaag. Want dan weet je vissen hoe je het toe ziet. We gaan het vandaag hebben over standaard sassies. Ja, leuk. Standaard sassies. Dat kun je zo, er is geen standaard saxies. Ik mag een saxies zeggen, zo zeggen we dat nog eenmaal bij ons. Andere lui zeggen weer sassies. En dat is eigenlijk een mooi punt, want sassies is eigenlijk een verzonnen naam. Of nou ja, geen verzonnen naam, maar alle namen zijn verzonnen. Ja, iedereen die het platkuit noemt het eigenlijk bij zijn lokale dialectnaam. En dat geeft niks, maar dan lijkt het net of er duizenden verschillende spraken zijn. Terwijl ze allemaal ongeveer liek zijn. Maar als je nou samenvat onder één naam, sassies, dan zingt er heel wat leur. Ja, maar de familie is heel anders als dat van Den Aan en dan verderop. Ja, en dan kom je meteen bij een probleem uit. Dat krijg je nooit bij elkaar. Dus eigenlijk zou het mooi zijn als er een standaard sassies was. Want wat heeft dat nou voor voordeel? Nou, ik heb er een paar dingen op de rie gezet. Ik heb er een paar dingen opgeschreven. Ik zal proberen iets duidelijker te articuleren, want ik heb een beetje een aanmerking gehad van hoe Duitsland dat ze mijn dialect op zich niet zo vervelend vinden, maar dat ik toch wel vrij rap kuieren voor haar gewoonte, zeg maar. Dus wie plakt het in Nederland bepaalde woorden toch wel slim aan elkaar zetten. Dus dat was lastig te verstaan. Dus, dan gaat het voordeel van ons plat. Of nou, voordeel van het standaard plat. Als je geen standaard plat hebt, dan kun je het nooit eenduidig op de school invoeren. En wat je nu krijgt, en wat je nu ook ziet, is dat leur wat bezig zijn om het in de school in te voeren. Maar dat er geen eenheid is, dat er geen oude koepelende instantie is, geen oude koepelend bureau, wat zorgt dat alles liek is. Dat alles op dezelfde wijze gebeurt. Dus wat je krijgt is dat iemand die in Twente naar school gaat, die krijgt les over twijs en alles niks. Iemand die in, ik noem maar wat, Oldenburg in Noord-Duitsland naar de school gaat, die leert alleen maar oud Oldenburgs. En zo versterk je het idee dat het plat alleen maar voor uw eigen dorpje is en dat je er eigenlijk daarboet niks mee kunt. En ook nog één standaard sprake hadden, dat zullen hebben, dan zal dat mooi zijn, zodat iedereen vanuit de standaard ook zijn eigen dialect kan bekijken. En het grote bezwaar is dan natuurlijk tegen dat standaardplat dat leur zegt van, ja, nee, maar dan geeft mijn lokale dialect verloren, dan hoor ik dat daar niet in terug. Nee, dat klopt, maar dat ken I wel, dat kun I gewoon duurgeven en kan je met uw lokale leur, maar dan hoeft dat een ander niet opgedrukt te worden. En het is gewoon makkelijk dat je allemaal één standaard hebt. En als iedereen die standaard leert, dan kan iedereen daar ook op terugvallen als je, interdialectaal weet kan je. Dus, dat is al één voordeel. Je kunt ook dingen sneller ontwikkelen. Dus lespakketten en zo. Want één voorbeeld. Ze zit nog gangs een blad voor schoolwichten te maken. En dat heet de Wiesneuzen. En dat is een mooie naam trouwens. Maar er is een Wiesneuzen in Dres. En ze willen hem nu in het oude Riestels maken. Maar ook nog in het Achterhoeks. En ja, dat werkt zo averechts. En tot traag als dikke 3 te duur trechter. Want dat schudt voor geen meer erop. Want ik heb nog 3 dingen opgenoemd. Ik moet dus 3 verschillende groepen leur. Die moeten met aan een gang een blad, wat maandelijks misschien wel uitkoopt, iedere maand weer te gaan vertalen. Dus dat schudt voor geen meer erop. Als je nou één sprake had voor dat hele blad, voor iedereen wat mee kon, dan scheelt er daar weer een bultiet. Dan hoef je niet al 80 keer om te zetten in verschillende dialecten. Maar dan kun je het gewoon allemaal in één keer terecht te maken en dan kun je het allemaal, spraakbreed uitgeven. En ja, dan is er nog een derde. Onze sprake wordt nauwelijks meer duurgegeven aan de wichter. De leur die het nou wichter krijgen, kan zelf wel geen plat meer. Dus die kunt ook niet zeggen,
dit is goed plat en dat is slecht plat. Dus wat je moet doen is, stel nou dat je een eigen standaard sprake hebt, dan kun je dat weer makkelijk leren op de scholen. Dan kan iedereen toch nog weer, als je dat weet, voor het gevoel van vroeger en voor het gevoel van identiteit, kun je teruggrijpen op ene standaard sprake. En nog een voordeel van een standaard sprake is dat als je bijvoorbeeld nieuwe online diensten en zo, YouTube, als ik deze podcast op YouTube wil zetten, dan moet ik altijd aangeven wat voor een sprake dit is. En ik moet daar altijd bij zetten Nederlands of Duits. Want Plat-Duits of Sassisch staat niet in de lijsten. En waarom is dat? Omdat je het niet eens kan worden over wat nou precies Sassisch is. En aan de hand daarvan is een keer fatsoenlijk wat afpakken. Dus ik moet mijn spraken altijd opgeven eigenlijk als ik deze podcast weer uploaden. Daar steekt me nog altijd tegen. Ik heb al heel vaak daar berichtjes heen gestuurd, maar dat geeft op een grote hoop natuurlijk. Dus dat, daar hoor je niks van wie. Behalve dan standaard antwoord van, wie gaat er mee gangs? In het Engels. Maar stel nou dat we één spraak zullen hebben, dan zal dat al veel makkelijker zijn. Hoe moet die spraken daarna uitzien maken? Daar komen we wel op het oude mee gangs gaat. Maar ik denk dat het belangrijk is dat er iedereen zich in kan vinden, min of meer. Als je kijkt naar Friesk. Friesk heeft een standaard laten ontwikkelen. Er zit altijd een paar oude knippen die het daar helemaal niet mee eens zijn. Die zeggen van maar ik hoor er mee inge, waldklei of wat voor Fries dan ook, hoor ik er niet in terug. Dat gaat het niet dummen. Ik kan dat Friesk. Ik kan het uitspreken op uw eigen Frieske wijze. Maar voor de lui die dat weer leren en zodat het op de school eenduidig kunt invullen en makkelijk dingen terecht kunt maken in het Friesk, hebben we een soort Friesk voor iedereen. Nou, en dat heeft gewoon voordeel. Stel nou, lui dit altijd klinkt over dat, of lui dit er wat op tegen hebt, dat er een standaard plat koopt. Stel nou eens voor dat je op de school iemand Engels leren en er was geen standaard Engels. Dan moet je dus het Londens miljoenkop leren. Iemand, zoals in Wales Engels krijgt, dat moet je leren verstaan. Het Schots moet je leren. Dat kun je geen één aan. Er zijn duizenden verschillende soorten Engels. En rechtervoort hebben we ook Chinees Engels. Wie hebt Singaporeaans Engels. Wie hebt Indiaas Engels. Daar zit zoveel variatie in. Dat hoor je gewoon niet bij. En dan is het niet te doen om dat op de scholen aan te leren. En zo gaat het nu dus ook met plat. Wie hebt zoveel verschillende soorten plat, dat je nooit allemaal tegelijk op de scholen kunt invullen, omdat er altijd wat iemand begint te klagen dat het niet zijn plat is, of plat. Dus als dat nou allemaal samenvat, en allemaal een beetje water bij de wien doet, dan kunnen we één soort plat invullen op de school en er profijt van hebben. Wat is het nadeel? Laten we dat ook even bespreken. Nou ja, het enigste nadeel is gewoon dat we er eigen dialect niet teruggezeten in de sprake. In de standaardplat. Ja, nou, dat is dan jammer. Maar zo gauw als je hoe wichter plat gaat leren, dan kun je precies dat plat wat je in gedachten hebt aan hoe wichter leren. En dan kun je dit ook weer blijven. Maar stel nou dat iemand is dat niet zulke oren heeft, maar toch plat wil leren. En die leert die zeker. Leert dit hierin verhuist. Leert dit hier voor werk. Hen komt en, gewoon weer communiceren met de leur die toevallig plat krijgt. Dan is het toch handig dat er een uitgangspunt heeft om in ieder geval de basis van die sprake onder de knie te krijgen en de volledigheid van die sprake kan inzien. Ik neem aan dat dat handiger is dan dat je 20 verschillende dialecten uit een kop moet leren. Alleen maar om al die terzieltjes niet allemaal tegen hoe het harnas te jagen. Het probleem met onze sprake is dat er heel wat lui zich heel druk voor maakt dit er eigenlijk nauwelijks verstand van hebt. Of dit alleen maar met haar eigen dialectje bezig bent. En dat is goed dat je daarmee bezig bent. Maar wees dus niet zo eigenwijs. Probeer er allemaal eens water bij de wie te doen. Wat hij leeuwen dat er een standaardplat is. Moet iedereen wat mee kan. Omdat er helemaal geen plat meer is. Omdat je alleen hoe eigen plat duur wil draaien. En nummers dat kan leren. Nou, wat houdt dus? Wie hebt de keuze over een standaardplat? Moet er een standaardplat komen? Nee, dat hoeft niet. Wie hebt onze niet-Sassische schrijfwijze aan? Dat is een belangrijke tradiwes. Heel veel lui begrijpt het niet. Maar dan moet je in een andere podcast nog maar een keer luisteren. Dat heeft een heel beeld hulp om te laten zien de onderliggende structuren. Hoe die spraken
met elkaar verwant zijn. Ja, ik denk dat als je een standaard plat hebt, waar je nu nog met die Nizastische schrijfwijze hebt, is dat er nog steeds zoveel dialectale verschil in die schrijfwijze naar voren komt, dat het voor een heel beeld nog steeds lastig is om te lezen. Kijk, als het iemand is die schrijfwijze gebruikt uit uw eigen omgeving, dan zal het makkelijker zijn als voor iemand, als een tekst tegenkomt van iemand dat 200-300 kilometer verderop woont. Maar ja, ik denk dat een standaard spraak eigenlijk kun je niet zonder. Ja, wie kan het maar zonder, wie redt doen zwaar. Maar als je dan weet, als je met de tijd met weet, dan is het denk ik handig dat het spul een beetje standaardiseert, want dan kun je het digitaal maken en dan kun je er digitaal profijt van hebben. Als je daar duur veel aanspreken, gaat er vooral mee bezig, ontwikkel een plat, waar iedereen er wat mee kan. Moet niet alleen uw eigen dialect in naar voren komen, maar verdiep doe dan ook in de andere dialecten en geef die een lieke kans. Ik denk dat dat belangrijk is om te onthouden. Want leuk dit zich met de spraken bezighoudt, die kijkt vaker iets te vullen naar haar eigen dialectje en dat vindt ze mooi. En als wat 2 kilometer verderop ligt, dat sniet een beetje onder en dat raakt een beetje in vergetelheid. En ja, dat zal niet elke week en dat is ook niet het doel van een standaard spraken. Ik denk dat nou wat duidelijk hebt. Ik heb een voorbeeld gegeven met Engels. Dat er duizenden verschillende soorten Engels zijn. Waarvan moet je dat leren? Standaard Engels. Laat daar eens mee beginnen. Maar vanuit daar kun je makkelijker alle soorten Engels onder het knie krijgen. Dus, moeten we een standaard spraken hebben? Ik denk het niet. Is het makkelijk? Nou, dat denk ik wel. Wat je bijvoorbeeld ook nog hebt, is dat je het online gebeuren. Je krijgt steeds meer Alexa, hoe heet al die meuren? Google Home. Dat je bijvoorbeeld in toekomt en leg me daar hierop, leg aan. En dat dan hoessysteem dat versteekt. Want nu moet ik in het Nederlands zeggen, licht aan, met een zwaar accent. Misschien versteekt dat wel niet. Maar leg aan, of luchten aan, dan reed het leg aan. Kijk, en daar reed het een beetje op aan. Of bestelt me een krop slaat bij een Albert Heijn. Ik neem maar wat. Al dat soort handige toepassingen wou nooit missen omdat onze spraak niet standaardiseerd is. Als dat waren, dan kon veel meer de digitale wereld omarmen. Want nu zijn we er altijd een beetje bang voor. En wie schakelt automatisch over op Hollands of op Duits om dingen online terecht te krijgen. Maar eigenlijk zal dat helemaal niet nodig moeten wij. We zullen gewoon op onze strepen moeten staan van hallo, jullie hebben een eigen spraak en die wil gebruiken. En dat wil niet gehinderd worden in het dagelijkse leven. En ik denk al met elkaar gewoon iets meer de voet maakt en opspreekt, dan kunnen we heel wat terecht te krijgen. En ja, het voornaamste is dat we met elkaar wat afvat. Ik zeg dat iedere week. Maar ja, het is wel zo. Het is wel een beetje hoe ik erover denk, ja. Nou, goed. Zie je daar ook weer van op de hoogte. Dus, de standaardspraken. Geet en klinken zoals ik klinken? Nou, dat denk ik niet. Want ja, het Nederlandse deel van ons spraakgebied is maar zo klein. Het zal altijd iets Duitser klinken als wat je gewoon ziet, misschien. Maar goed, volgens mij zijn we een mooi net overschut nou hier. Deze podcast gaat weer online. Je kunt hem liken, je kunt hem downloaden, je kunt hem overal tegenkomen op Soundcloud, op YouTube. Downloaden van Soundcloud uit in uw eigen tijd nog even weer wilt luisteren. En doe even een duimpje, abonneer doe even op YouTube. Als je niks wilt missen, dan wil je vast ook dat moet subscribe, het dat in het Engels. Volg ons, doe ons een duimpje, like ons. En tot ook mal.